Het onderscheid tussen zomer- en wintereik hoef je eigenlijk niet te kennen, omdat het gebruik van de zomer- en wintereik gelijk is. Maar goed, het is altijd leuk om het verschil toch te kennen. Het allerbelangrijkste verschil eigenlijk, en hoe ik het beste onthoud, is dat de wintereik, staan de eikels heel dicht bij elkaar, alsof ze het koud hebben. Je weet wel, in de winter heb je het koud, dus in de wintereik staan de eikels heel dicht op elkaar. En de zomereik, daarbij hebben de eikels een lange steel. En het blad van de wintereik heeft een vrij lange bladsteel ten opzichte van de zomereik. Op die manier herken je heel goed het verschil tussen de zomer- en de wintereik.